Vakboen FNV Bouw, Skasterlaan is spoer hoe de conclusies in het onderzoeksrapport van de Rekenkamercommissie. Daaruit toch blikken dat de gemeente voor de bouw vasthouden had aan een onderhoudsgarage van 25 jaar. De Friese bouwondernemers binnen te lieds om daarom te voldwaan. Wie die eerst skrost, dan hier de bouwopdracht in Friesland blijven in. Ja, het is gewoon een ramp voor de werkgelegenheid. In deze tijd vooral. Dat hier natuurlijk net zo moeten. De regionale aannemers hier dit wel moeten. Bouwbedrijf van de Werf in Sint-Niek wie oorspronkelijk een van de gadingmakkers voor het miljoenenproject. Kwartlie moest het bedrijf door gebrek aan werk de dwarren sluiten en kwamen 84 meiwerkers op stritten te staan. Had de gemeente faalt? Nou, in Safir faalt dat zij, denk ik, betrokken partijen, maar ik denk ik de hier op verkeerde poorten zetten heb. Ik gewoon volgens mij zelf verkeerd voorlichten. Intussen wordt de bouwlocatie van de Brede Squal op de Jouwer al bouwklaar maken. Maar ook de politiek zocht achteraan dat de procedure oorsmatten hier. En wij waren eigenlijk blind van de ambitie. En dat het misschien achteraf de verkeerde keuze maken. We gingen het misschien beter doen. En we hebben het uit handen genomen. On een bedrijf. Ja, en dan best de regie kwijt. Maar het onbestedingsverhaal van de Brede Squal staat net al in. Het vakboen FNV kreeg van de Rekenkamercommissie de bevestiging dat ook de bouwopdracht van de nieuwe sporthal aan de Zuiderveldstritten buiten Friesland terug te komen is. Ik buiten de provincie. Ja, dezelfde aannemer. Pelikaan. Ja, Wat zeg je ervan? Dit is net te geloven. Onvoorstelbaar. Ja. Hoewel de conclusies van de Rekenkamercommissie Skasterlaan er net om liegen in dit rapport, het onderzoek naar de onbesteding van de Brede Squallen, wil de gemeente voor eerst geen commentaar aan. Ik net nog hield iets meer partijen vinden dat er saffele flaters maken binnen in het hele proces dat wethouder Benedictus eindelijk consequenties hieruit loeken mat. Nee, zei de wethouder. 22 mei is er opnieuw politiek debat en dan pas zal ik politieke verantwoording aanlezen. Dan denk ik, nou, dan zou ik als wethouder zeggen, de groet uit, ik heb fout maken, dat heeft de gemeente een heel miljoen kozen. Ik neem de consequenties, ik vertrek. Want het is totale ondeskundigheid.